Welkom in 2022, iedereen is een expert ter zaken. Ik vind dat ook is, blijkbaar kun je ze alles vragen uit de commentaren op sociale media kan geloven. En ze al gestudeerd meerdere opleidingen genomen. Ik heb een paar doctoraten liggen in de kassen, allemaal het dagelijkse overvullen boekentassen. Ze lezen en ze lezen totdat lezen niet meer lukt. Iedereen heeft een nageboren wetenschappelijk vernuft. Het hedendaags equivalent van een lange carrière is dat je playlist zet op YouTube met onderdocumentaires. Ze geven me het gevoel dat ik zelf moet veel minder doen, want ze zijn verlegd door 7 memes en een paar interviews. Waarom zou je studeren in bibliotheken, nou je met je smartphone in een paar klikken alles kan weten. Maar als je wat verder vraagt, wordt een uitleg rappe troebel. Want al het onderzoek dat ze gedaan was met Google. Waarom jarenlange werken met Spartaanse discipline doet een paar weken een online course. En je wordt drikken, wat grote trefwoorden, wat spruiten dat zijn aan tonnen. Een paar likes en ze pijzen warm water en uitgevonden. Zonder speels maar zin op sociale media en al de zeven proberen reflecteren, denk ik zeker dat het grote gros van mensen quasi niet meer zo schrijven of proberen feiten en het wien zijn aanzichten te wrijven. Het is jaren geleden dat ik op halen en gezeten bij een comments de mensen kunnen amper articuleren. Hoe zou je toe verwachten dat ze iets van een artikel leren als ze niet in staat zijn in dialoog te participeren? Zoveel profeten die passeren het met ditselen. Het is zelden dat mensen over het topic niks vinden, want dus mening. En de ervaring leert me dat mensen een rappe mening voor gaan stellen als op waarheid. Al onderzoekers, maar ze hebben geen benul van de doorzichtigheid en transparantie van die flauwekul. Want hedendaags zijn maar een meme nodig en het is schank. Je zit de zoveelste spirituele guru van ons land. Een hele leven studeren en nog niks weten, alle dagen opofferen. Soms zit je dagen niet te eten, als je echte onderzoeker zit. Maar hedendaags zijn geen essentie, just te googlen, Wikipedia journalist.